Ik open de vergadering van de tijdelijke parlementaire onderzoekscommissie ICT. Heet van harte welkom de heer Kotteman, Rijks-CIO, Chief Information Officer, tot we een beter woord gevonden hebben. De commissie gaat u vandaag laten al vragen stellen. We staan daar mevrouw Fokke, de heer Van Menen, de heer Ulebelt, mevrouw Bruinslot en ikzelf. De heer Ulebelt en ik zullen het leeuwendeel voor onze rekening nemen. Dat hebben we een beetje verdeeld, maar de rest van de commissie let altijd goed op en kan ook ineens zomaar een vraag tussendoor stellen. U bent Rijks-CIO, ik zei het al. Wat is dat en wat doet u? Die Rijks-CIO die moet ervoor zorgen dat er een klein beetje harmonie ontstaat binnen de sector Rijk, dat zegt de Rijksoverheid, op het gebied van automatisering en informatievoorziening. Een klein beetje? Ja, nou ja, de regeling is zo ingesteld dat de macht van de Rijks-CIO toch vooral gebaseerd is op zijn verdiend gezag, in plaats van dat hij daar allerlei maatregelen keihard voor zou kunnen nemen. Dus vandaar dat ik een klein beetje zei. We komen daar vast nog op terug. Maar zou u vinden dat u wat meer bevoegdheden zou moeten hebben? Ja, in het kader van stroomleiding hebben we eigenlijk een traditie in Nederland om daar meer op basis van consensus besluiten te nemen dan op basis van doorzettingsmacht. Ja, doorzettingsmacht is volgens mij in gewoon Nederlands bevoegdheden, toch? Macht? Ja. Iets te vertellen hebben. Komen we vast nog op terug. Toen u begon bij de Rijksauditdienst in 2008, toen zei u, of schreef u, wat ik me voor ogen heb is het over de grenzen van departementen heen kunnen kijken, meer samenwerken, meer van elkaar leren, niet dingen keer op keer zelf uitvinden of onnodig dubbel doen. U kunt hetzelfde motto meenemen in uw knapzak bij uw huidige functie die u nog niet zo lang doet, toch? Ja, nee, dat is helemaal waar. Dat zijn een aantal van dezelfde aspecten. Omdat zowel bij die reeks... Ja. Ietsje dichter bij de microfoon. Ja, maar, nee, u zei dat het inderdaad vergelijkbaar is, omdat een aantal aspecten hetzelfde zijn. Zoals het over de grenzen van departementen heen kijken en proberen daar gemeenschappelijkheid in te brengen. Dat klopt. U bent in die rol ook voorzitter van het ICCIO. Ik heb geoefend onder de douche. Dat is Interdepartementale Commissie Chief Information Officers. Ja. Is dat een krachteloos clubje of stelt het wat voor? Ik zou zeggen dat het wel wat voorstelt. Want om te beginnen is er per departement een CIO. Dat is op zich al een hele stap in de goede richting. Die komen regelmatig bij elkaar. En die nemen zoveel mogelijk besluiten. Daarin treffen we elkaar om informatie uit te wisselen en ervaring uit te wisselen. We komen zo nog op portfolio management te spreken. Maar dat kun je daar een beetje in de kinderschoenen aantreffen. En tegelijkertijd spreken we elkaar daar ook aan op gemeenschappelijkheid. Dus krachteloos zou ik het zeker niet willen noemen. U heeft dus een keer een boek geschreven, De Projectsaboteur. Dat is uitgegeven notabene in 6 landen. Ja. Daar staat onder meer in, er is altijd weerstand tegen verandering en die weerstand kan leiden tot sabotage. En sabotage kan je project jammerlijk doen mislukken. Alle welwillende lijstjes met standaard faalfactoren waar je dus van tevoren kan nadenken ten spijt. Vertel eens. Wat ik niet goed begrijp is, waarom zou iemand binnen een ambtelijke organisatie die gewoon fatsoenlijk zijn werk doet, een project willen saboteren? Ja, nou je zou kunnen zeggen dat er een aantal voor de hand liggende oorzaken zijn waarom projecten misgaan. Maar er zijn ook altijd oorzaken die te maken hebben met het belang van iemand. En het kan heel goed zijn dat dat belang de drijfveer is, waar u waarschijnlijk ook op doelt, om een project een bepaalde kant uit te sturen. Dat kan manipulatie zijn, dat kan sabotage zijn. Als iemand zijn werkgelegenheid wordt bedreigd als gevolg van zo'n project, dan kun je je voorstellen dat hij wat terughoudend is om aan zijn project enthousiast mee te werken. En een van de dingen die ik in het boekje heb geschreven is dat het verstandig is om daar ook oog voor te hebben. En ook te zien of je aan die belangen wat kunt doen, zodat toch een enthousiaste medewerker voor zo'n project wordt gevonden. Maar het is toch eigenlijk heel raar dat als je ergens werkt en het kan een stuk efficiënter, dat je dan bewust gaat zitten tegenwerken omdat het om je eigen baan gaat. Is dan binnen zo'n departement misschien wel weer wat anders verhandeld? Nou, ik zou het persoonlijk niet raar willen noemen. Ik denk dat het overigens bij bedrijven en bij allerlei grotere organisaties gewoon normaal is. Het is ook een voorstelbare drijfveer. Brecht heeft eerst gezegd, eerst komt als fressen en dan die moraal. Dus het is eigenlijk wel logisch dat als je in omstandigheden zit dat je van je baan afhankelijk bent en er wordt bedreigd,
dat je dan niet de eerste bent die enthousiast meewerkt om zo'n project succesvol te maken. Dan denk je, nou, kan dat misschien nog even een maand langer duren, dan heb ik nog een maand langer mijn salaris. En dat komt op allerlei plaatsen voor en de truc is om daar iets op te vinden. Nou, ook die truc gaan we misschien nog van u vernemen. Nog één korte introductievraag. Waarom spreekt u liever van partners dan van leveranciers als het over externe bedrijven gaat? Ja, nou ja, bij leveranciers, daar denk je toch aan een zekere ondergeschiktheid. Iemand die iets levert en dan nederig weer verdwijnt. Als je met ICT-bedrijven omgaat, dan is het wel goed om daar een, laten we zeggen, kritische verhouding mee te onderhouden. Maar dan kom je er toch verder mee als je serieus genomen wordt en elkaar ook serieus neemt, hè, bijvoorbeeld met nieuwe ontwikkelingen. Dan dat je het ziet in de positie van bovengeschikt en ondergeschikt. Dus ik zou meer van een gelijkwaardige uitwisseling van informatie uit willen gaan. Dan dat ik zeg, het zijn leveranciers die leveren iets en daarna keren ze op hun schreden terug. Het zou dat gelijkwaardiger willen zien. Onze eerste indruk is bij de projecten die we hebben onderzocht niet dat die grote leveranciers netjes leveren en daarna nederig weer vertrekken. Nee, ik denk dat dat juist is, maar daarom is het ook zaak om eens te kijken of je daar op een andere manier mee om kunt gaan. Dat zou dan zijn dat je, nou, maar eens even praktisch, want dat lijkt me verstandig praktische dingen te noemen. Als je met een leverancier een goed contact hebt, dan kun je bij een volgende versie van software bijvoorbeeld vragen of hij rekening houdt met de wensen die je hebt. Nou, bij de overheid, dat is een zeer grote speler. Dus als je dan als zeer grote speler, en dan praten we zo over het Rijk als geheel, dan moet je natuurlijk wel de zaken voor verenigd hebben. Maar als dat als Rijk als geheel kan, dan zou je kunnen zeggen, ik zou graag in de volgende release die functionaliteit opgenomen willen zien. Bij een leveranciersrelatie, dan kan zo'n leverancier zeggen, de groeten. En in geval je met elkaar wat beter in contact hebt, dan kan iemand zeggen, prima, goed idee, ga ik voor je regelen. Dat klinkt anders. Meneer Lubeld. Kunt u voorbeelden noemen van hoe sabotage aan de kant van de leverancier eruit ziet? Bij de overheid kan ik me er iets bij voorstellen, maar hoe zit dat aan de kant van de leverancier? Waar moet ik dan aan denken? Ik heb een hele tijd als consultant gewerkt. En ik zal daar maar een eerlijk antwoord op geven. Daar was het plezierig als je andere consultants aan het werk kon helpen. En dat leidde dan niet toe dat ik slechte collega's voorstelde bij projecten waar ik zat. Maar het leidde er wel toe dat als ik ergens een gelegenheid zag om daar een collega van datzelfde bedrijf geïntroduceerd en aangenomen te krijgen, dat ik dat deed. Gewoon weg omdat daar een stevige bonus tegenover stond. En dan zou je kunnen zeggen dat mijn drijfveer meer was gericht op het maken van omzet voor dat consultancybureau dan primair het belang van het project wat ik dan diende. Maar het maken van omzet, bestempelde u dat dan als sabotage? Nou ja, het is een hele lichte vorm waarbij je zegt, ik had deze man nog op de bank zitten en die is waarschijnlijk wel geschikt te maken. Dus of dat dan helemaal op basis van kwaliteiten gaat, ook op basis van de prikkel van de omzet, dat is een hele lichte vorm van we sturen het een beetje die kant op. U bent nu voor 1 jaar aangesteld als CIO Rijk. Ja. Gaat u ook saboteren om langer te blijven? Nee, dat kan ik me bijna niet veroorloven. Maar het is wel altijd goed om gewoon oog te hebben voor de belangen die er zijn. En dat geldt bij iedereen. En niets menselijks is ook mij vreemd, denk ik. Maar ik denk dat het verstandig is om altijd rekening te houden met belangen die mensen hebben. En dat is een vaak ondergeschoven punt. Mensen denken vaak, oh, er is geen budget. En dat is dus de echte oorzaak waarom een project niet slaagt. Maar interessanter is natuurlijk om te kijken waarom er geen budget is. Ik heb nog twee vraagjes. De eerste is, u zei bonus, hè? Als ik iemand die op de bank zat toch aan het werk kon binnenvaren. Was die bonus voor het bedrijf waarvoor u toen werkte of voor uzelf? Nee, dat was een persoonlijke bonus. Dus een persoonlijke bonus? Ja. Dus dat is een, mag je toch ook wel zeggen, een perverse prikkel om minder kwaliteit bij de overheid naar binnen te brengen. Omdat je dan niet de beste mensen krijgt. Nou ja, het is een veel voorkomende prikkel en het is ook weer precies zo'n belangenpunt waardoor je denk ik er goed aan doet om in geval van succes- en faalfactoren ook te kijken naar wat drijft nou iemand los van alleen maar het rechtstreekse eenvoudige belang van het project moet slagen. En nog even, u zei te verlengen op de vraag van Ulebelt, waarom bent u eigenlijk maar voor 1 jaar aangesteld? Dat is een interne reorganisatiekwestie. De overheid is bezig flink te krimpen. Op de directie waar ik zit gaan er nog ongeveer 20% van de mensen verdwijnen. En in het kader van de flexibiliteit voor de toekomst is gekozen voor een tijdelijke aanstelling. En we kijken in dit jaar wat dat zou kunnen betekenen voor het jaar hierna. Maar de CIO verdwijnt toch niet? De functie van de CIO verdwijnt toch niet? Er zijn helemaal geen plannen om de functie van de CIO te laten verdwijnen. U heeft nog voor dit jaar een flink aantal maanden voor de boeg.
Ja. Wat moet u in die maanden voor elkaar zien te krijgen? Wat moet u waarmaken? Ja, nou een hele waslijst van dingen. De belangrijkste dan? Ja, oké. Okay. Het eerste is dat we bezig zijn om de e-strategie waar u eerder over gesproken heeft, om die te actualiseren. En dat betekent dat we daar een aantal nieuwe ontwikkelingen die op ons afkomen in op zullen nemen. En om maar een paar dingen te noemen. Waar de overheid mee geconfronteerd wordt, is natuurlijk een bekende modeterm als big data. De overheid is een eigenaar van heel veel grote gegevensverzamelingen. En die ontwikkeling gaat op het ogenblik zo snel dat het verstandig is dat de overheid daar een beleid over ontwikkelt. Een tweede punt wat ik wilde noemen is de cloudontwikkelingen. U kent dat er steeds meer software op afstand staat. Daar is de overheid ook volop mee bezig. En we zijn bezig om daar, wat wij dan noemen, een Rijkscloud te bouwen. Dat wil zeggen dat de overheid ook meegaat in die ontwikkeling. En misschien een derde punt, als ik de drie hoofddingen zo even mag noemen. Dat heeft te maken met beveiliging. We gaan extra aandacht op beveiliging zetten. En de achtergrond daarvan is denk ik wel voor de hand liggend. Dus op veel terreinen zien we problemen op het gebied van beveiliging. Dus daar willen we meer aan gaan doen. Maar u noemt nu niet het onder controle houden van grote of kleinere ICT-projecten van de overheid die onze warme belangstelling hebben. Ja. Waarom is dat? Nou, dat is eigenlijk een heel flauw antwoord mogelijk, want u vroeg wat gaat u nu doen? En ik zei actualiseren, dit is iets wat we blijven doen, want dat stond ook in de oude e-strategie. En dat zullen we zeker voortzetten, het controleren van de ICT-projecten. Ja. En wat trof u op dat gebied aan toen u aantrad? Ja, het belangrijkste is misschien dat er veel verantwoordelijkheden en bevoegdheden bij departementen ligt als het gaat om de ICT-projecten. Ik gaf u aan dat er CIO's per departement zijn. En verder is er ook ministeriële verantwoordelijkheid per departement. En als Rijks-CIO heb je een zekere mogelijkheid om vooral naar, laten we zeggen, stelselmatige en stelselkwesties te kijken. Dus kwesties die het departement overstijgen. Maar de bevoegdheid om drastisch in te grijpen in alle ICT-projecten, die is niet bij de Rijks-CIO belegd. En je kunt je voorstellen dat je een onderscheid kunt maken tussen, laten we zeggen, meer primaire processen. Ik zou me voor kunnen stellen dat als er een wapengeleidingssysteem bij Defensie wordt besteld, dat daar ook weinig rijksbelang in zit, dat hoop je tenminste maar. Als het gaat om meer bedrijfsmatige systemen, bijvoorbeeld financiële systemen of andere systemen, personeelssystemen, dat dan wel heel erg een rijksbreed belang kan worden neergezet. En daar is de rol van de Rijks-CIO dan ook groter. Maar nu heeft de CIO, uw voorganger Hillena zei dat ook, weinig bevoegdheden. Ondertussen krijgen wij geluiden, en ik ben benieuwd wat u daarvan vindt, dat er sprake is van stammenstrijd tussen de ministeries. Is er een stammenstrijd? En wat kan de CIO, de Rijks-CIO, daaraan doen? Wat er op dit moment gebeurt is dat door middel van die landelijke vergadering van CIO's op een hele constructieve manier informatie wordt uitgewisseld. En daarin houden we elkaar scherp. Dat betekent dat er zoveel mogelijk gemeenschappelijkheid wordt ontwikkeld in het kader van het Rijksbelang. Dus daar zou ik niet willen zeggen dat daar een stammenstrijd is. Wat natuurlijk wel, en dat is door de cultuur denk ik ingegeven, bestaat, is dat er een grote mate van onafhankelijkheid bij de departementen is gelegd. Je ziet dat sterk verminderen als het gaat om steeds meer rijksbreed werken. Dat gevoel begint te groeien. Maar dat is nog iets van, laten we zeggen, de laatste 2-3 jaar, dat je echt kunt zeggen dat men de gemeenschappelijkheid voor het individuele belang van het departement laat gaan. En daar zal zeker ook de financiële situatie een oorzaak bij zijn, omdat dat een zekere drijfveer is om te bezuinigen. Maar als u zegt er is geen stammenstrijd, we werken allemaal keurig samen, dan heeft u toch ook niet meer bevoegdheden nodig, want het loopt allemaal soepeltjes, denk ik dan. Nou, ik geloof niet dat ik zei dat het zo heel soepeltjes liep. Ik zei dat we elkaar scherp hielden. En dat betekent dat er een groei is naar meer gemeenschappelijkheid. Maar dat zou nog wel een klap verder kunnen. Een terrein waar we bijvoorbeeld nog diversiteit zien en divergentie, dat is op het gebied van een aantal bedrijfsondersteunende systemen. Wij noemen dat ERP, maar dan gaat het over financiële systemen. En documentaire informatiesystemen, die zijn sterk verschillend per departement. En daar zie je toch dat men sterk hangt aan de processen die per departement bestaan en per departement verschillen. Als ik de bevoegdheid zou hebben om te zeggen dat gaan we vanaf morgen uniformeren, dan heb ik mijn salaris dus snel 4 keer uit, denk ik. Maar wat heeft het stelsel van CIO ons nu opgeleverd? En wat zou er anders moeten naar de toekomst om grote ICT-projecten in de hand te houden?
Ja. Nou, dat zijn misschien twee vragen. Met de eerste te beginnen, wat levert het op? Ik denk dat het echt een winst is dat het stelsel bestaat. Dat betekent dat er echt een verantwoordelijkheid is voor ICT bij het departement, bij die CIO's. Die zitten over het algemeen in de bestuursraad of hebben daar toegang toe. En het is echt een punt op de agenda. Dus dat is denk ik een echte winst van het aandacht geven aan de positie en het stelsel van die CIO's. Dus ik denk dat ons dat zeker heeft opgeleverd. Wat gaat in de toekomst gebeuren? Ik zou het plezierig vinden als daar wat meer uniformiteit in kon ontstaan. En daar zou het plezierig zijn om de bevoegdheden op het rijksniveau te vergroten. Dat kan op verschillende plaatsen trouwens. En voorzichtiger te zijn met de bevoegdheden die er departementaal liggen. Maar ik denk dat het een groeiproces is. Denkt u nu dat met wat er gebeurd is, dat we in de toekomst, als het gaat om grote ICT-projecten van de overheid, dat we allemaal geen krantenkoppen meer zullen zien dat het is misgelopen? Gaat het nu goed? Nou, als we naar de feiten kijken, dan zou je kunnen zeggen dat er de afgelopen tijd weinig grote projecten zijn gestart. Het aantal grote projecten neemt af. Dat is denk ik één heldere stelling. Dat kunnen we aan de feiten en ook aan dat dashboard dat u eerder hebt genoemd, kunnen we dat zien. Er zijn natuurlijk nog wel langer lopende projecten waar dat misschien niet voor geldt. Maar nieuwe grote projecten, die ken ik niet. Het tweede is dat de overheid natuurlijk ook wel zijn leergeld betaald heeft met grote ICT-projecten. Als er nu iemand een megalomaan project zou willen starten, krijgt hij op zijn kop. Dan wordt het op zijn minst 3 keer tegen licht gehouden en in plakjes gesneden om het beheersbaarder te maken. Dus projecten zijn kleiner. Dat is denk ik een stelling die ik wel aandurf. En ik verwacht in de toekomst geen grote ICT-projecten dat die gestart zullen worden. Of ze daarmee altijd allemaal succesvol zullen zijn, dat is nog weer een andere kwestie. Maar ik geloof wel dat het aantal grote projecten is kleiner geworden. Nu hebben wij van professor Verhoef te horen gekregen dat zelfs de gezond verstandsregels van de heer Reins, dat die niet doorgezet en afgedwongen kunnen worden door de CIO. Dat is toch nog steeds zo? Nou ja, dan refereert u onder andere aan dat afsprakenboek. Daar staan ze in. En de gedachte is om die te propageren. En dat het niet afgedwongen kan worden, daar hebt u op zich gelijk in. Maar dat wil niet zeggen dat ze niet leven. Er wordt natuurlijk wel regelmatig mee gewerkt. Maar dat is nog iets anders dan afdwingen. Dat kan ik met u eens zijn. U zegt een aantal keren, het zou plezierig zijn. U formuleert het heel voorzichtig eigenlijk. Als er wat minder macht bij die departementen ligt. Er is nog een sterke cultuur van onafhankelijkheid bij die departementen. Wat zou er nou concreet moeten gebeuren? Want wij stellen vast dat het, zacht geformuleerd, suboptimaal functioneert. Dus er gaan ook een hoop dingen goed, daar komen we straks wel over te spreken. Maar dat als dingen misdreigen te lopen, dat u dan in ieder geval niet de macht heeft om te zeggen, dit gaat daar en daarom fout en bij dat departement hebben ze dat goed gedaan en ga nou zoals de wiede weer ga hetzelfde kunstje toepassen. Wat zou er moeten gebeuren? Ja, dan misschien is het goed om eerst aan te geven dat er een groei in zit. Hè. Wat u schetst, dat is misschien op delen al geregeld. Er is een regel die noemen wij pas toe of leg uit. Dus dat was de mooie vertaling van Comply or Explain. En daarin hebben we gezegd, het is verstandig om, als er een nieuwe ontwikkeling is, dan zijn er regels voor. Als een nieuw systeem zou moeten worden gebouwd, dan is het kopen voor, dus hergebruik voor kopen voor bouwen. Dus dat wil zeggen dat bouwen pas op het allerlaatste moment kan. Als er ergens iets is, dan hergebruik je dat. Dat is een kader wat ik kan afdwingen. Ik kan dan mensen zeggen, luister vriend, dat systeem hebben we al en dat gaan we niet opnieuw bouwen. Dus die ontwikkeling leidt ertoe dat dat op sommige terreinen het geval is. Op andere terreinen, ik noemde net die financiële proces en documentaire informatievoorziening, zou het wel mooi zijn als dat ook ging gebeuren. En dat zie ik op dit moment nog niet. Dus daar zou het mooi zijn om daar wat meer eenheid in te brengen, omdat dat gewoon verschrikkelijk veel geld scheelt. Maar het zou mooi zijn om ergens meer eenheid in te brengen, omdat dat verschrikkelijk veel geld oplevert. Belegt u dat eens concreet met maatregelen? Wat zou er moeten gebeuren? Nou, om een heel concrete maatregel te noemen. Ik noemde net die ontwikkeling van de Rijkscloud. We zijn nu bezig om, en dat is een mooi voorbeeld van een zekere ontwikkeling,
om die 64 datacenters die er bij de overheid bestaan, bij de Rijksoverheid, om die terug te brengen naar 4. Dat is besloten, daar is een ministerraad besluit over. Dat is denk ik een duidelijk voorbeeld van dat scheelt geld. De volgende stap is natuurlijk dat je met die datacenters ook probeert om de applicaties met elkaar te delen. En dat kan bijvoorbeeld in termen van licenties veel schelen. Daar zijn we mee bezig en ik moet erg mijn best doen, soms als een missionaris, om dat uit te leggen dat het handig is. Omdat mensen deels uit, laten we zeggen, culturele achtergrond van het zijn mijn gegevens en het is mijn server, de opstelling te kiezen. In plaats van ik koop gewoon rekenkracht uit zo'n rekencentrum. En als dat maar kwalitatief verantwoord is en voortdurend in de lucht is, dan zal het mij schelen uit welke server dat komt. Moeten nu op rijksniveau de zaken strakker georganiseerd worden of bent u tevreden met zoals het nu gaat? Aan de ene kant horen we CIO's zeggen we willen meer bevoegdheden. Als u die bevoegdheden zou krijgen, waar gaat u die dan voor gebruiken? Ja, ik denk dat de eerste bouwsteen van dat CIO-stelsel de CIO's per departement zijn. En die zorgen ervoor dat er per departement aandacht is en sturing is op de IT-projecten die daar lopen en informatievoorziening. En dat ook daarvan moet je zeggen dat dat groeit. Daar kan je niet negatief over zijn, helemaal niet, maar dat is nog niet klaar. Tweede is dat als je die verschillende departementale belangen bij elkaar voegt en kijkt naar het rijksbelang, dan zou het wel handig zijn als je, en ja, misschien moet ik dat strakker zeggen, dan zou het voordelig en goedkoop zijn als je daar meer eenheid in weet te brengen op het rijksniveau. Dat klopt. Nu hoorden wij van de heer Hillena dat hij zo nu en dan naar de ministerraad moest om besluiten te krijgen om iets door te zetten. Is dat u al eens gebeurd? Bent u dat van plan nog het komend jaar te gaan doen? Of is het allemaal niet meer nodig? Ja, nee, dat ben ik inderdaad van plan. Heel praktisch, ik noemde u net die e-strategie. Het is handig om zo'n e-strategie via de ministerraad te laten bekrachtigen als die vernieuwd is. Zodat je daarna kunt verwijzen, omdat, wat ik net aangaf, de bevoegdheden dus erg per departement liggen. En niet in mijn mandje. Dus ik kan dat niet altijd bekrachtigen. Als ik het gezegd heb, is dat op dit moment niet voldoende. En ik denk dat dat anders zou moeten, ja. Wanneer krijgen we die nieuwe strategie? Wanneer bent u al bij de ministerraad geweest? Of wanneer gaat u en wanneer krijgen we hem? Ja, nee, die strategie wordt nu ontwikkeld. Daar ga ik over 2 weken met de CIO's van departementen over spreken. Zodat die daar uiteraard ook een zegje over kunnen doen. En dan moet die voor de zomer klaar zijn. En dan gaat die daarna naar de ministerraad. Maar u kunt toch niet platgezet voor iedere scheet naar de ministerraad? Dus op die manier vallen er ook projecten of kwesties of dingen tussen wal en schip. Waarvan u zegt, van ik vind eigenlijk dat het beter moet, maar ja, ik kan toch moeilijk daar en daarvoor naar de ministerraad lopen. Nee. Dus dan zou u op een andere manier veel meer bevoegdheden moeten hebben. U of iemand anders of ergens anders belegd. Maar in ieder geval om te voorkomen dat wat u zo voorzichtig formuleerde als van er is nou eenmaal de culturele onafhankelijkheid van departementen en die houden erg vast aan hun eigen dingetjes, om dat te doorbreken. Ja. Nee, ik wil de indruk niet wekken dat ik voortdurend voor alle zaken bij de ministerraad langs moet. Ik kan 2 dingen noemen die los daarvan tot stand zijn gekomen. Wat een belangrijk onderwerp is geworden, dat noemen wij de BIR. Dat gaat over de informatiebeveiliging van de Rijksoverheid. Die is verplicht. En niet alleen is dat geïmplementeerd, maar zonder de ministerraad hebben we ook gewoon gezegd, die regel moet ook gewoon onderzocht worden of die wordt gebruikt bij de verschillende departementen. En daar loopt een heel audit traject voor om dat voor elkaar te brengen. Een tweede voorbeeld is dat er ten aanzien van het, laten we dat identiteitenmanagement noemen, dus het beheer van de identiteiten van de ambtenaren / gebruikers van informatiesystemen van de Rijksoverheid, dat was sterk verbrokkeld. En het ligt voor de hand dat zonder de ministerraad te informeren, ik dat nu gewoon wat aan het uniformeren ben. Van welke kwesties die u onder ogen kreeg toen u begon als nieuwe CIO bij het Rijk, had u de indruk dat u daar extra aandacht aan zou moeten geven? Omdat de voortgang niet goed genoeg was? Er zaten een paar punten die wat snelheid moesten hebben. Het eerste punt was dat er op verschillende plaatsen gewerkt werd aan uniformeren van logische en fysieke toegangen. Dus toegang tot de gebouwen en toegang tot de systemen. En dat had een sterk verbrokkeld karakter. Er was een Rijkspas die niet echt een Rijkspas was. En er waren ook nog passen bij Defensie.
Dat niet alleen, maar ook de logische toegang verdient nog extra aandacht. Dus dat is een van de eerste dingen waar ik zeg, daar moeten we absoluut helderheid in brengen. Een tweede punt, deels gestimuleerd door een brief van uw hand, was dat de documentaire informatievoorziening niet voldoende op orde was. Een documentaire informatievoorziening, daar gaat het over wat bewaart de overheid en wat bewaart de overheid vooral niet. Dat was niet voldoende eenduidig geregeld. En dan raak je een beetje aan de betrouwbaarheid van de overheid. En dat punt was een tweede punt wat ik vrij snel opgepakt heb, omdat daar vraag naar was, onder andere vanuit de parlementaire onderzoekscommissies. Maar dat was dus blijven liggen? Ja, en dat is ook wel, dat is overigens ook wel logisch hoor, want we hebben een hele actie gehad om de papierenstroom onder controle te brengen en die over te laten gaan naar een papierloze stroom, hè, dus digitaal, overheid 2017 is daar het woord. En dat is prima, maar waar we heel erg mee geconfronteerd worden is natuurlijk ook een digitale informatiestroom is. En dat moet ook goed onder controle gebracht worden en dat is veel minder beheersbaar dan het overstappen van papier naar digitaal. Van Menen? Ja, ik hoor u verschillende keren pleiten voor uniformering. U wilt er greep op krijgen, u wilt zelfs controleren of de regels die er zijn of die ook uitgevoerd worden. En u heeft ook duidelijk gemaakt dat een Rijks-CIO een essentiële functie vervult. Mijn vraag is in hoeverre die CIO's per departement daar nu eigenlijk een bijdrage aan leveren of eerder een sta in de weg zijn. Want dat zijn ook zelfstandig denkende mensen die zo allemaal hun eigen opvattingen hebben, maar bovendien ook verschillend gepositioneerd zijn binnen het ministerie. Hoe kijkt u naar dat stelsel als het gaat om die drang om de dingen goed te doen en te uniformeren? Ja. Ik zou zeggen dat het echt bouwstenen zijn om de zaak goed te regelen. Sinds die brief van 12 december 2008, waarin de toenmalige minister heeft gezegd, er komt een CIO-stelsel, is het ook ingericht. En dat is denk ik een hele goede stap vooruit en ook echt een bouwsteen om met elkaar daar verder aan te werken. De CIO's hebben per departement in de meeste gevallen ofwel een stoel in de bestuursraad of hebben toegang daartoe. Dus dat is, dat zegt iets over het gewicht wat aan die functie en dus aan IT wordt toegekend. Dat is denk ik heel goed. En we moeten denk ik ook goed zien hoe omvangrijk soms de taak van een CIO op een departement is. Om bijvoorbeeld te noemen het ministerie van Veiligheid en Justitie. Die heeft een eigen CIO-raad waarin, laat ik zeggen, de deel-CIO's onder leiding van de departementale CIO bij elkaar komen om eenheid te brengen in wat er voor het hele departement gebeurt. En dan moet je ook denken aan zeer grote uitvoeringsorganisaties die daar natuurlijk deel van uitmaken. Een organisatie als de Nationale Politie met zo'n 30.000, 40.000 mensen is natuurlijk een bedrijf op zich. Dus die CIO's zijn echt nodig, denk ik, om uniformiteit per departement te organiseren. En doen daar ook dingen af die helemaal niet op rijksniveau hoeven of horen. En de volgende stap is natuurlijk dat je zegt, gut, zouden we nou niet de financiële informatie van Veiligheid en Justitie uniform regelen? Want dat is nou een proces wat je ook bij VWS en bij Financiën vindt. Dus ik zou eerder zeggen dat die CIO's een belangrijke bouwsteen zijn. En ik zou zeker niet willen zeggen dat ze sta in de weg zijn. Dan zou ik de volgende vergadering van CIO's al heel snel problemen krijgen met de collega's. Maar dat is ook niet zo. Ja, dus u bedoelt dat u ook een belang heeft om dat niet te zeggen? Ja, kijk, collegiale samenwerking is zeker een punt. Maar ik kan in alle eerlijkheid zeggen dat zeer constructief verloopt. Eén vraag als mag nog, voorzitter. U zegt het zijn bouwstenen, maar het zijn nogal verschillende bouwstenen. U zegt, nou, in vrijwel alle ministeries zitten ze aan de bestuurstafel of hebben ze daar toegang toe. Blijkbaar dus niet op alle ministeries. Hoe kijkt u daar tegenaan? We hebben al eerder ook in ons eigen onderzoek geconstateerd dat die positie toch behoorlijk verschilt per ministerie. Kan dat voortbestaan of niet, in uw ogen? Ja, dat verschil dat neemt overigens af. Hè. Er is nog een onderzoek van de Rekenkamer 2013 waarin nog een paar verschillen werden geconstateerd. Maar zo'n analyse van de Rekenkamer wordt ook zeer serieus genomen. Dus ik denk dat nu in alle departementen er wel toegang is tot de bestuursraad. Een zetel in de bestuursraad is nog weer iets anders. En als u bedenkt dat er een tijd geleden nog gesproken werd van de CIO als mijn kritische vriend. En dat komt toch wel heel weinig meer voor. Want ik vind persoonlijk een kritische vriend, dat doet echt afbreuk aan wat je zou moeten doen met een CIO. Als we het dan een CIO willen noemen, hè, dus conform wat er in Angelsaksische
beursgenoteerde bedrijven gebruikelijk is, dan is dat een figuur met zeggenschap en bevoegdheid. Je komt daar niet voorbij met een automatiseringsbeslissing. Dus moet hij echt ook positie hebben. Ik verwacht dat wij de komende tijd stevige CIO's per departement en op alle departementen zullen zien. Even twee kleine tussenvragen. Het kan zijn dat ik me vergis. U noemt die rekenkamer, u zegt dat nemen we allemaal verdraaid serieus. Maar de minister heeft dat de suggesties die de rekenkamer heeft gedaan niet overgenomen met betrekking tot de CIO, meen ik. Er is een reactie geweest van de minister op die brief van de Rekenkamer 2013. En een van de reacties was dat de Rekenkamer gaf de aanbeveling dat de CIO een zetel moest hebben in de bestuursraad. Het antwoord van de minister was, als hij toegang heeft, dan is dat mij ook voldoende. Nou, dat heet in gewoon hier in huis in ieder geval, dat de aanbeveling van de Rekenkamer op dat punt dus niet is overgenomen. Ja, dat het niet helemaal is overgenomen. Ja, dat is correct. Toegang kan toch ook betekenen dat het niks anders is dan dat hij de hele lijn, dat de CEO toch de hele lijn door moet met zijn advies. En dan pas dat zijn advies bij de bestuursraad terechtkomt? Ja, dat is op zich is dat een terechte constatering. Het betekent dat hij in ieder geval altijd agendagebonden in die bestuursraad aanwezig kan zijn. En daar ook zijn stempel op het besluit kan drukken. Overigens zou in alle tweede gevallen, wel of geen stoel, die voorbereiding via zijn CEO-office en zo gewoon plaatsvinden, schat ik in. Maar dat betekent wel dat hij geen zelfstandige bevoegdheid heeft om iets op de agenda te zetten. Dat moet altijd geaccordeerd worden door een plaatsvangend secretaris-generaal of SG die de bestuursraad coördineert. Nee, dat is juist. Maar het verschil wordt misschien wat kleiner als u bedenkt dat er sommige CIO's ook de functie van plaatsvangend SG hebben. Dat is namelijk geen aparte stoel of geen aparte functie, maar een rol. Dus dan komt het natuurlijk voor dat de plaatsvangend SG zijnde ook meteen de CIO iets makkelijk op de agenda kan krijgen. Maar feitelijk heeft hij dan zitting in de bestuursraad. Precies. Want de PSG zit altijd in de bestuursraad. We hadden nu net over het geval dat hij geen zitting in de bestuursraad had. Nee, die aanvulling is helemaal correct. Waarbij ik nog even zeg dat PSG staat voor plaatsvervangend secretaris-generaal. Ja, het gaat ons niet om dat gemillimeter op de vierkante centimeter, maar het gaat eigenlijk ook om het gevoel of er wel voldoende aandacht is bij de politieke leiding voor het belang van wat er gebeurt. En wat vond u daarvan toen de minister die aanbeveling van de Rekenkamer niet overnam? Nou ja, ik zie dat nog spreek steeds. Spreek vrij uit, hè? Ik zie u heel snel denken, maar spreek vrij uit. Ja, nou ja, ik wil wel zeggen wat ik dacht. Ik dacht, gut, ik zat er in 2013 nog niet, dus ik heb die brief ook niet mede opgesteld, het antwoord niet. Ik kan nu alleen bedenken, wat vind ik daar nu van? Daarom zat ik te denken, ik zie daar toch een hele ontwikkeling, omdat u moet zich voorstellen in 2008, en dan kunnen we natuurlijk zeggen, de overheid is ook weer geen Speedy Gonzales. In 2008 was er niks op dat vlak. De overheid daarna is geen Speedy Gonzales, meneer Koopman. Nee, dat hebben wij vastgesteld. Gaat u verder. En kort daarna zie je dan toch dat dat stelsel ontstaat. Nou, dan kun je zeggen, dat is toch een verworvenheid die er is. En dat zit dan nog verder ontwikkeld, daar heb ik ook alle geloof in. Alleen, je zou alleen kunnen zeggen met een zeker ongeduld, gaat dat nou wel snel genoeg? Dat mag nou ja, het gaat eigenlijk niet zozeer om geduld en ongeduld. Het gaat erom dat wij denken vast te stellen dat er, omdat er hier en daar niet ingegrepen wordt, gewoon heel veel geld wordt verspild. En daar zit een beetje ons probleem, hè? Ik denk dat u daar gelijk in hebt. En eigenlijk ook bevestigt wat ik in het begin zei, dat er door adequatere besluitvorming en snellere besluitvorming geld kan worden bespaard. Dat is een ding wat zeker is. Van mij. Nou, nog, kijk, u heeft 1 jaar de tijd. Daarvan zijn nu ruim 4 maanden om, hè, even in principe. En dan wilt u het natuurlijk zo goed mogelijk achterlaten. Of wellicht komt u zelf in die positie terecht. Op dit punt van die positie van die CIO's op de ministeries. U zegt, ja, het is geen Speedy Gonzales. Als wij dat ook opschrijven van, goh, nou, het is toch best fijn. En wie weet, ooit zal het ervan komen. Het is heel belangrijk, ook voor ons, om te horen wat u er echt van vindt. En dat zal niemand u kwalijk nemen. Het is gewoon, nou ja, een stip op de horizon. Moeten ze nou wel of niet in die positie komen dat ze aan die bestuurstafel zitten? Ik denk wat het belangrijkste is, is dat er een hoge mate van zeggenschap aan zo'n CIO wordt gekoppeld. Er is destijds gekozen voor die term. En een Chief Information Officer is geen flauwe functie. Als je dat gewoon met alle mogelijke artikelen en handboeken staaft, kun je zeggen dat dat een figuur is waar je niet omheen kunt. Dat is volgens mij de kern van de zaak. En
dan zou het gevolg daarvan zijn dat hij of zij in de bestuursraad zit. Ik zou er voorstander van zijn, en dat is ook vergelijkbaar met de bedrijven waar die term vandaan komt, van die beursgenoteerde bedrijven, daar zit de CIO uiteraard aan tafel met de CEO. Ik heb bij de ING niet anders meegemaakt, waar ik de hele tijd gewerkt heb. Daar ontstond een zekere angst voor de CIO. Je had het hart niet in je lijf om een project te starten zonder dat de CIO daar een handtekening op zette. En dat is goed, want dan uniformeer je ook zaken en dan voorkom je dus divergentie. Ik zei al dat op dat aggregatieniveau van zelfs een departement, waar soms tienduizenden mensen werken, de Belastingdienst, 32.000 man of zo, daar is het zelfs op het departementale niveau al heel handig om te uniformeren, laat staan op het rijksniveau. Dus dat een krachtige figuur is, daar ben ik het erg mee eens, ja. Nou ja, ik beschouw het als een heel lang ja, wat u zegt. Zal ik dan kort ja zeggen? Het lijkt me handig. Dank u. Dat hebben wij genoteerd. Hoe staat het met de voortgang van bundeling van wat dan genoemd wordt de generieke ICT-dienstverlening van het Rijk? En dan vooral als het gaat over datacenters en andere dingen die je gezamenlijk doet. Ja. Merkwaardig genoemd shared service organisaties genaamd. Hoe gaat het daarmee? Nou ja, daar kun je een redelijk positief beeld van schetsen, maar laat ik dat wat concretiseren. Eén punt is bijvoorbeeld dat die shared service organisaties zorgen voor... Moet je even uitleggen wat ze doen, wat ze zijn, hoe dat werkt? Oké. Dat is een organisatie die voor een aantal departementen IT-diensten verricht. En dan kunt u denken aan werkplekbeheer. En in het geval van die datacenters gaat het om het beheer van de rekenkracht, dus van computercentra. Nou, die shared service centra die zijn er en dat zijn er een heel aantal. Die zorgen voor bijvoorbeeld het beheer van de werkplekken. En dat is iets wat we denk ik wel als een mooi succes kunnen zien. Dat de overheid gewoon op de meeste ministeries, en daar zit weer die nuance, daar is een standaard werkplek. Waardoor je als ambtenaar overal gewoon inlogt en je eigen gegevens krijgt. Nou, prima. En dat scheelt ook een hoop geld omdat dat gewoon centraal wordt beheerd. Er zijn nog twee ministeries nu bezig om zich aan te sluiten op dat gemeenschappelijke werkplekbeheer. Maar dat is een prima ontwikkeling die de komende tijd toch gewoon doorgaat. En waarvan we nu zelfs een nieuw traject hebben gestart. Dat noemen wij de Rijkswerkomgeving. Die dan weer de volgende versie daarvan is die ook in de cloud past. En dat is een gemeenschappelijke ontwikkeling van alle departementen. Daar zijn we blij mee. Als ik u zo hoor, ja, ik bedoel het niet onvriendelijk, misschien klinkt het zo, maar u bent een beetje Mr. Positivo. Hè? Het gaat allemaal de goede kant op en er zijn nou weer twee departementen die ook weer mee gaan doen met dat shared service gedoe over die werkplekken. Waarom is dat niet veel eerder gebeurd? Waarom sluiten ze nu pas aan? Ja, Mr. Positivo, ik vind dat ik zit er nu kort, sinds januari van dit jaar. En dan is het ontzettend belangrijk om de goede visie uit te stralen van dit gaan we doen. En dan past het niet om de hele tijd met zo'n gezicht rond te lopen. Dan zeg ik, vrienden, dit gaan we voor elkaar brengen. Maar niet te min de vraag, waarom sluiten die twee departementen over zoiets eenvoudigs als gemeenschappelijk regelen, hoe je je werkelijk inricht, pas nu aan? Ja, nou, er zijn twee, denk ik, globale oorzaken voor. De eerste is toch vooral een van, laten we zeggen, historische, culturele aard. We deden het altijd zelf en waarom zouden we dat niet meer voortgaan? Dus een zekere weerstand tegen zo'n verandering. Antwoord, omdat het klauwen met geld kost? Ja, er speelt nog een tweede punt. Dat zijn natuurlijk ook gewoon de lopende contracten. Er zijn contracten voor dat werkplekbeheer afgesloten per departement. En soms is een hele praktische reden dat als je het uitrekent, je breekt het contract open en je gaat morgen over en is het duurder dan wanneer je overmorgen overgaat. Die berekening wordt natuurlijk ook gemaakt. En het is ook goed om te zeggen dat dat ook een argument is waarnaar gekeken wordt. Dus die twee dingen zijn het samen. Dus het is financieel, is het soms handig om even het contract uit te dienen. En het andere is, we hebben er maar de vraag of, en dat is ook een belangrijk punt, of onze speciale wensen in zo'n generieke oplossing wel voldoende worden erkend. Dat is volgens mij een cruciaal punt. Naarmate je meer samenwerkt, wordt de autonomie natuurlijk kleiner. En dat geeft natuurlijk gedonder in de glazen. Ja, maar goed. Als dat betekent dat je niet met een Rolls Royce naar Groningen rijdt, maar met een Volkswagen. Dat is dan vervelend, maar het is wel een stuk goedkoper voor de hele overheid. Dat zouden toch die departementen ook moeten zien. En desnoods ook afdwingen, wederom. Ja, nee, dan bevestig u eigenlijk wat ik net al riep. Met zo'n Volkswagen kom je er ook wel. Maar dat is lange tijd niet de standaard praktijk geweest. En nou ja, je zou kunnen zeggen dat een voordeel,
en dat is een beetje een wrang voordeel van de bezuinigingsronde, is dat daar een grotere nadruk op wordt gelegd. Sommige departementen hebben gewoon helemaal geen keuze en zullen de allergoedkoopste oplossing zo snel mogelijk moeten invoeren. Maar er is nog zo'n project, ik weet niet hoe je het uitspreekt, Logius of Logius? Logius. Dienst op het gebied van infrastructuur van de elektronische overheid, zeg ik dan maar even simpel. Lijkt ook niet op orde, klopt dat? Logisch om te beginnen geen project, maar een organisatie die inderdaad infra beheert voor de overheid. Dus niet alleen Rijksoverheid. Het voorbeeld is DigiD, dat kent iedereen denk ik. Dat wordt daar in de lucht gehouden. En ik zou niet durven zeggen dat het niet op orde is. Want DigiD is alsmaar in de lucht. En dat geldt voor een aantal andere belangrijke koppelingen. Onder andere voor douanedienst die zij onderhouden, waar dat ook het geval is. Dus ik zou niet durven zeggen dat het daar niet op orde is. Nou, volgens onze informatie is 2 weken geleden een rapport in de ministerraad behandeld van meneer Rob Kuipers, waarin op zwakheden daarin wordt gewezen. Ja, er is inderdaad dat rapport Kuipers. Daar wordt logisch overigens genoemd als een van de mogelijkheden om dat wat centraler aan te pakken. Maar er wordt ook gewezen op tal van andere problemen, als meer centraal financieel beheer en wat hogere efficiëntie. Dat is juist. Jullie wel. Ik heb kennis gemaakt met Nora en Marij. En ik heb ook gezien dat die ook allemaal nog weer dochters hebben. Allemaal vrouwennamen, allemaal met ICT-architectuur. Ik denk, die meneer Kotterman, dat lijkt wel de baas van een harem, dacht ik. Maar nu hoor je dat, dat zijn de standaarden waar de overheid zich aan zou moeten houden als het gaat om ICT. Laat ik het zo maar simpel samenvatten. Ja, maar toch maar even voor mensen thuis. Nora, het Nederlandse, wat is het, overleg, regeling, architectuur? Nee, dat is de Nora is de overheid referentiearchitectuur. Referentiearchitectuur. En Marij, modelarchiveringsarchitectuur, Rijksdienst. Heb ik ook kennis meegemaakt, dat heet modelarchitectuur Rijksdienst. Okay. Toch? Ja. Waarom noemen we dat niet gewoon standaard 1 en standaard 2 in plaats van al die ludiek bedachte namen? Ja, nou ja, daar zijn 2 hele simpele antwoorden op. Het eerste is, we vervangen het. En dan hebben we er wel weer een andere, dat zal ik hem zo noemen, geen mooie haremnaam, maar een andere naam voor. Is het niet EAR? Precies. Enterprise Architectuur Rijksdienst? Ja, dat heb je helemaal goed gezien. Ja, geen mooie haremnaam. Geen mooie haremnaam, maar wel inderdaad een vervanging van wat u daar nu noemde. En daar zit wel een leuke ontwikkeling in. Op het gevaar of dat ik weer wat positief zeg. U mag wel positieve dingen zeggen, als u maar ziet waar wij mee bezig zijn. Ja, nee, dat snap ik. Wat we doen is dat we een nieuwe enterprise architectuur inderdaad maken. Dat moet u zich voorstellen als gewoon de handzame vertaling van alle spelregels die er zijn. En die worden ook nog eens een keer op een handige manier ter beschikking gesteld. Dat is ook een van de dingen waar we nu hard mee aan het werk zijn vanuit de Rijks-CIO en mijn mensen. En dat zullen we zeer binnenkort, dan praten we over 2 weken, een definitieve versie van uitbrengen. Die vervangt die 2 mooie namen die u noemde. En dat is ook een sturingsinstrument daarmee, zodat ik daarmee eerder kan zeggen, je moet deze spelregels volgen. Om dat is heel praktisch te maken. Er kwamen een paar mensen bij mij die zeiden, we gaan per departement een nieuw facilitair informatiesysteem maken. Toen heb ik gezegd, daar hou je ogenblikkelijk mee op. Dan gaan we op zijn best een rijksbreed systeem maken. En hier heb je de standaards. En die standaard die wordt gewoon gevolgd. En het grappige is dat je dan ziet, omdat dat in ontwikkelingstijd en kosten gewoon veel scheelt, dat men na verloop van 1 dag nadenken zegt, ja, dat is eigenlijk wel verdomd handig. Mooi, dankjewel. En nou, dan gaat langzamerhand een beetje de goede kant op. Dus ik vind dat wel mooi. Maar die standaarden die zijn er al. Nora versie ja. 1.0 is al van 2008. Is het dan niet een beetje raar dat 6 jaar later u nog zo'n discussie krijgt met een facilitaire dienst? Dat ze helemaal verwonderd zijn als u zegt, maar we doen dat gewoon volgens die standaard en niet op jullie manier? Ja, waar we in deze discussie denk ik steeds tegenaan lopen is dat we nu kijken vanuit de gedachte dat de overheid een concern is, 1 organisatie. Wat de overheid natuurlijk lange tijd geweest is, is een organisatie van 11 machtsblokken. 11 of soms iets meer of minder departementen, die hun eigen IT hadden en die ook gewoon hun eigen rekencentrum in de kelder hadden staan en eigenlijk heel weinig te maken hadden met de omgeving. Die positie is zeker verlaten, maar het is een langdurig proces gebleken waarbij je toe vragen kunt stellen over hoeveel centrale besturing zou erop moeten zitten. Die vraag hebben we een beetje aan de orde gehad net. Maar het is een lange weg waarbij autonomie moet worden ingeleverd.
En dat is niet altijd plezierig voor mensen die er zitten. Dus ik begrijp uw ongeduld en ik zou dat zeker ondersteunen, maar het gaat niet vanzelf. Maar u zegt een lange weg, dan weet u kennelijk waar u naartoe gaat. Bent u nu halverwege de weg, bijna aan het eind, of staan we nu nog aan het begin als het gaat om het invoeren van die standaard Rijksoverheid breed? Ja, ik denk dat er nog wel wat historische erfenissen zijn op te ruimen. Er lopen natuurlijk nu nog projecten die uit de tijd gekomen zijn dat dat nog minder was. Dus dat heeft een langjarig effect. Hè? Als je een groot project start en het loopt 5-6 jaar. Tegelijk is als je nu start met een project en met ontwikkelingen, dan is dat onder de nieuwe tijdgeest, zal ik maar zeggen. Dus hoe ver zijn we nu? Ik denk dat we... Ja, het is heel moeilijk om dat voor alle projecten samen te vatten, alle ontwikkelingen. Maar dat we ver over de helft zijn. Ik hoor gelukkig steeds meer mensen, als ik praat over mijn functie, zeggen, nou, dat is prima. Terwijl ik dat toen ik bij de Rijksorderdienst begon, 2008, toen was het toch een hoge mate van wantrouwen. Van jeetje, alle orderdiensten bij elkaar. Dat kost me mijn autonomie en mijn zelfstandigheid als departement. Dus ik denk dat we ver over de helft zijn. Mevrouw Fokke aanvullend. Ja, het komt toch een beetje op mij over, want u had het net ook over er is minder geld, dus dan gaan we wel samenwerken. Het roept bij mij toch wel een beetje op. Is het op dit moment zo dat ministeries eigenlijk alleen maar bereid zijn om op rijksniveau samen te werken als het over geld gaat? Dus eigenlijk zou ik moeten concluderen dat het nog helemaal niet echt tussen de oren zit. Alleen omdat we minder geld hebben, moeten we af en toe wel samenwerken. Zie ik dat verkeerd op basis van wat u zegt? Of klopt mijn stelling op dit moment wel een beetje? Ja, als u me toestaat, vind ik dat iets te pessimistisch. Ik denk dat het gebrek aan geld een stimulans is om dingen te doen. En tegelijkertijd is er echt ook wel een breed geworteld gevoel dat het toch eigenlijk niet kan dat je een bedrijfsvoeringssysteem per departement ontwikkelt. Ik geloof niet dat één van de CIO's het nu in zijn hoofd zou halen om een puur bedrijfsvoeringssysteem alleen voor één departement te maken. Dat is, los van het feit dat het ook nog wel verboden is, denk ik dat die gedachte echt wel geworteld is dat daar gezamenlijkheid in is. Dus ik ben optimistischer dan u net schetste. Meneer Lebelt. Er wordt ook gewerkt aan wat genoemd wordt een generieke digitale infrastructuur. En wat ik er nu van begrepen heb, dat nodig is om in 2017... dat burgers en bedrijven alles digitaal moeten doen. Nu hebben wij, Kuipers is al eerder langsgekomen, daar een heel kritisch verhaal over gehoord, dat dat niet haalbaar is. Wat is uw bemoeienis hiermee? En is het wel haalbaar of is het niet haalbaar? Ja. Het eerste is dat de sector Rijk maar een deel is van de generieke digitale infrastructuur, omdat we het dan ook hebben over wat gemeenten, waterschappen, provincies op dat gebied doen. Dus dan gaat het over de overheid als geheel. Dus de bemoeienis die ik heb is daar vooral vanuit de sector Rijk naar te kijken en daar connecties te maken met gemeenten en ook met provincies. Om ervoor te zorgen dat we bijvoorbeeld de basisregistraties kunnen ontsluiten voor de burgers, de Nederlanders. Dus dat is mijn bemoeienis, is vooral vanuit het Rijks niveau geredeneerd. En gaan we helemaal papierloos halen. Nou, ik heb een tijdje in India gewerkt. Een Indiaanse collega van mij zei altijd, for you in the Western world, a paperless office is as realistic as a paperless toilet. Dus er zit een zekere culturele weerstand ook in, zal ik maar zeggen, om dat voor elkaar te krijgen. Maar nu hebben wij geleerd dat deadline stellen, en 2017 is een deadline, vaak niet bevorderlijk is voor ICT-projecten. Zeker niet als het gaat om de kosten. Gaan we in 2016 problemen krijgen? Of denkt u met het overzicht wat u nu heeft, dit gaat allemaal lukken? Geen vuiltje aan de lucht. Ja, ik zou dat willen onderverdelen naar delen waar dat gaat lukken en delen waar het ook niet zal lukken. Om te beginnen, als je naar de binnenkant kijkt, dus naar wat er binnen de overheid gebeurt, dan zie je nu toch dat er binnen de overheid sterk papierloos wordt gewerkt. De meeste mensen beschikken over tablets en iPads. En iemand die print wordt toch een beetje aangekeken alsof hij nog met kleitablet aan het werk is.
Dus dat is een cultuur die er is en van ik ook verwacht dat in 2017 daar belangrijke stappen worden gezet. Dat geldt ook voor de werkplek van het Rijk, dat is digitaal. Naar buiten kijkend is het beeld gedifferentieerd. Bijvoorbeeld de Belastingdienst maakt natuurlijk hele grote stappen als het gaat om de berichtenbox. Die is digitaal en de Belastingdienst zal in steeds mindere mate nog post versturen. En we zijn bezig om die ontwikkeling door te trekken naar wat we dan noemen een virtuele kluis. Dat is een beetje een ongelukkige naam, maar de gedachte is dan om veel meer informatie digitaal beschikbaar te krijgen. En daarvoor, dat is een feitelijke constatering en geen kritiek, is er gewoon te weinig geld. Maar de vraag was, die deadline in 2017, gaan we die dan halen of niet halen? Ik bedoel, hoe serieus wordt Kuipers genomen in zijn kritiek? Ik denk dat het rapport van Kuipers zeer serieus is genomen. Het is ook een week of 4 geleden in de ministerraad besproken met een aantal maatregelen daaraan vastgeknoopt. Een van de maatregelen was, maak een nationaal commissaris voor de digitale overheid. Dus ik denk dat er zeer serieus naar gekeken is. En ik zou zeggen dat een aantal dingen voor 2017 haalbaar is. En een aantal zaken is niet haalbaar om bijvoorbeeld alle overheidsinformatie digitaal te krijgen. Maar grote delen zijn denk ik wel haalbaar. De Belastingdienst is een voorbeeld van haalbaarheid. En laten we zeggen, alle gemeenten met alle vergunningen en alle rijbewijzen digitaal krijgen lijkt me nog een hele opgave. Ja, even voor degene ook die meekijken met ons. We hebben het nu vandaag, maar ook vrijdag, over dat rapport van meneer Kuipers gehad. Dat is volgens mij nog niet openbaar gemaakt. Is het handig als u dat vrij zou geven? Laten we zeggen, ik kan dat, die vraag meenemen binnen mijn departement. Ja, nee, ik weet dat u dat zelf niet kan beslissen. En dan kijken of iemand dat voor mij, met mij kan beslissen. Dat is een vraag die zomaar even bij me opkomt. We hebben het erover en het is een document dat formeel niet bestaat, zal ik maar zeggen. Het is formeel volgens mij nog niet aangeboden. Er is al een brief in de maak om de Kamer daarover te informeren. Nou, misschien een beetje meer peper. Transparante overheid zijn we er voor. Heel goed. Eén vraagje nog. U zei, ze kwamen bij u met het idee, we gaan op verschillende departementen weer een nieuw eigen systeempje bouwen. Dat doet mij sterk denken aan wat mevrouw Wildvank heeft gezegd in een van de stukken. Maar in ieder geval ook de heer Van Holst bij de voorbereidingen op onze werkgroep in juni 2012... Zij in een architectuurraamwerk zie je alleen architectuurprincipes, want er ontbreekt consensus over hoe de processen eruit zien. En ik kan u verzekeren dat bij de grote multinationals een handboek klaar ligt met hoofdlijnen voor de uitvoering van de processen. Dat hebben we te weinig, was zijn suggestie. Dat was ook wat mevrouw Wildvank in een position paper aan ons zei. Die zei, je moet eigenlijk een intake hebben op de architectuur en die standaarden gewoon eisen. En hoe die processen zijn ingericht. Wat vindt u daarvan? Ja, dat lijkt me een uitstekend standpunt. Het vervelende is met die processen dat ze verschillen per departement. Dat is verklaarbaar, omdat een departement zijn eigen achtergrond kent. En als je dan praat over wat voor systeem zet ik dan neer, dan zijn er twee mogelijkheden, de goede en de verkeerde, in mijn visie. De verkeerde is om te zeggen, we hebben hier een proces en daar kopen we een systeem bij en dat passen we dan wel aan. Het goede is om te zeggen, we kopen een systeem en dan past het proces aan. Nou, dat laatste, en dan komen we dus weer op hoeveel autonomie heb je per departement. Dat laatste stuit natuurlijk op bevoegdheden en autonomie per departement. Maar het zou heel voordelig zijn om te zeggen, we hebben een financieel systeem. Financiële processen bij de overheid, bij de departementen zijn nogal vergelijkbaar. Dus de grootste gemene deler is wat het doet. Dat is goedkoop, maar tegelijkertijd is het ook goed om te beseffen dat dan de weerstand uit de departementen die gewend zijn op een bepaalde manier te werken, natuurlijk groot is. Dat is een logische, daar zullen we heen moeten. Maar wat u beschrijft is, en ik snap, want u zit daar middenin en zo werkt het ook. En ik snap dat dat de omgeving is waar u tegenaan loopt. Maar wat u beschrijft is ja eigenlijk een merkwaardige luxe die departementen zich kunnen veroorloven om vanuit het verleden allerlei dingen te vinden, maar die dus gewoon goedkopere ICT-processen daadwerkelijk in de weg staan en het u niet gegeven is om af te dwingen dat ze dat beter moeten gaan doen. Dat is wat u beschrijft.
Ja, dat is een correcte samenvatting, waarbij ik begrip heb voor hoe dat gekomen is. Maar als je dat meer, laten we zeggen, bedrijfsmatig... Maar misschien moeten we daar wat minder begrip voor hebben. En zeggen van, het is afgelopen met het begrip. Kost klauwen met geld, doen we niet meer. Nou ja, ik ben heel blij dat ik hier nu zit en dat u hier zit. Dat betekent dat de aandacht voor dat onderwerp nu ineens op de agenda komt. En mogelijk dat dit een effect kan zijn van onze gesprekken. Maar ook zonder dat het parlement wellicht te laat is wakker geworden, had toch ook die overheid zelf vanuit een zelfreinigend vermogen dat al lang moeten regelen. Het gaat hier niet om monopoliekwartjes, het gaat om echt geld. Ja, nou, ik ben zeker gemotiveerd om een bijdrage erin te leveren. Ik heb het de afgelopen tijd ook gedaan, denk ik. Maar het kost tijd om zo'n cultuur, want het zit toch vooral in cultuur, want het kan bedrijfsmatig en technisch is er heel veel mogelijk. Maar dan had ik in het begin ook die uitspraak over wat voor belangen zitten daarachter. Achter zo'n belang van autonomie zit natuurlijk niet het belang om je autonomie op te geven en gezamenlijke dingen te doen. Ik wil u heel even vragen, tenzij je antwoord. Ik wil u heel even vragen, in een interview uit 2008 met Computable geeft u aan dat de conclusie dat 6 op de 10 IT-projecten, dat was toen weer nogal onderzoek geweest, dat mislukt, 6 op de 10, dat u dat helemaal niet verbaast. Hoe schat u dat vandaag? Nou, misschien nog wel lager, maar dat hangt even vanaf van wat voor een definitie we nou hebben over wanneer lukt het niet. Ja. Daar hebben we hier al een paar keer over heen en weer gepraat. Laten we het erop houden dat je niet krijgt wat je oorspronkelijk dacht te hebben besteld. Ja, maar laten we dan eens heel concreet een voorbeeld voor te veel geld. Ja, nee, dat klopt. Laten we een voorbeeld nemen. U bestelt een huis voor 3 ton. Fictief voorbeeld. En u laat dat bouwen en tijdens de bouw ontgaat er een onverwachte kinderwens in vervulling. Dan bestelt u een dakkapel. Die dakkapel wordt door u beschreven. De aannemer zegt het kost zoveel en die dakkapel wordt geleverd. Daarmee gaat het bedrag, laten we zeggen met 10.000, 20.000 euro, omhoog. Strikt genomen, in termen van geld, is het project niet geslaagd, want het is duurder dan was gepland. Maar krijgt u nou een waardeloos huis? Dat is eigenlijk de vraag. En het antwoord is nee. Maar je kan ook, het is misschien een raar voorbeeld, maar het Citroën DS-probleem hebben. Dat is zo'n oude auto, hè? Zo'n prachtige Franse auto. Ik weet waar ik het over heb. Ik heb dat in het verleden wel eens gehad. En dan gooi je er weer geld in en dan rijdt hij weer en dan moet er weer bij en weer bij. En op een gegeven moment komt er toch een moment dat je zegt, van, ja, volgens mij moet ik er echt mee stoppen. Want nu heb ik 3 keer betaald in uw huisvariant. Ik zit al op 8 ton met al die extra's erbij. En het lekt nog steeds. Ja. Ooit moet je er ook stoppen. Ja, nee, dat is helemaal waar. En ik denk dat, als we nu praten over wat zijn nou succes- en faalfactoren, niet op tijd stoppen, dat is een absolute faalfactor, die ook een paar keer voorbij gekomen is hier. En het is verstandig om regelmatig gewoon de kosten en de baten af te wegen van zo'n project. Omdat in de loop van een project duidelijk wordt wat de echte kosten zijn en ook de echte baten. Dat wordt steeds zekerder naarmate je naar het eind van zo'n project toe gaat. En dan zou het verstandig zijn om, als je dan de balans scheef ziet trekken, dat het toch iets duurder wordt dan je gedacht, dat levert minder op, om dan op zijn minst te zeggen, we stoppen ermee. Op zijn minst tijdelijk. Je kunt dan even de zaak herzien of er bijstelling nodig is. Maar het gevaar, en ook daar zit weer een puur menselijk, wat ik noemde in het begin, die menselijke factoren, menselijke factor in. Als je het project stopt, dan leidt dat toe dat een projectmanager kan denken, ik slaag niet in mijn taak en ik slaag ook niet in mijn carrière. Dus ik verhul nog even wat van deze problemen en we gaan door. Voortgangsrapportages zijn toch vaak gebaseerd op teksten als er wordt hard gewerkt, er is een geringe vertraging, maar dat loopt voor de komende tijd in. Daar past achterdocht, omdat ik denk dat dat dan gebaseerd is op een soort van wensdenken in plaats van op echte cijfers. En op tijd stoppen zou een belangrijke aanbeveling zijn. En wat kunt u doen, of wat gaat u doen, om te zorgen dat er op tijd wordt gestopt als u van die frisse, vrolijke voortgangsrapportages ontvangt? Ja, dan moet ik een onderscheid maken tussen projecten waar ik over ga en waar ik een beetje over ga. Er zijn een paar projecten waar ik opdrachtgever ben en daar kan ik deze stevige houding gewoon innemen. En neemt u maar van mij aan dat ik dat doe. En dat komt omdat ik dat ook wel gewend ben in de bedrijven waar ik gezeten heb. Dus daar, dat lukt. Dan zijn er projecten waar de departementen over gaan. En daar heb ik in de term van stelselverantwoordelijkheid wel iets te roepen. Dan kan ik zeggen, dat gebeurt nu op verschillende departementen en zou het niet verstandig zijn als.
Maar ik heb niet de bevoegdheid, en dat zou ook wel ver gaan, als ik over de minister van Defensie heen sprong en zou zeggen, dat project stoppen we morgenochtend. Maar het zou wel prettig zijn als ik iets meer daaraan kon doen. En iemand zou dus toch eigenlijk over die minister van Defensie heen moeten springen? Dat zou je al heel praktisch kunnen doen. Door als we nou praten over die CIO's moeten een wat zwaardere rol hebben als die bouwstenen. Dan zou zo'n bouwsteen op het departement al de eerste barrière moeten zijn om in de bestuursraad dan te zeggen, dit project moeten we stoppen. Uwel. Op de allereerste zittingsdag hadden we hier meneer Mulder, die zei van er wordt 5 miljard verspild. Later hadden we iemand anders en die zei het kan voor 5 miljard zuiniger. Heeft u nu inmiddels als CIO een overzicht over waar het geld gebleven is? Ik heb een overzicht van de kosten, zoals die ook op dat RCT-dashboard staan, die de Rijksoverheid aan zijn rijksbrede projecten uitgeeft. En ik kijk dan even wat er in 2013 is uitgegeven. Dat was 1,5 miljard. In 2012 1,7. En in 2011 2,4. Dus er zit een dalende tendens in. Ik zeg het even omgekeerd, maar het gaat van 2,4 naar 1,5. Een eenvoudige stelling is natuurlijk als de Rijksoverheid, hè, want we hebben natuurlijk een grotere dan dat, dan de Rijksoverheid. Als de Rijksoverheid op 1,5 miljard 4 miljard verspilt, dan is het toch is het knap, zou ik zeggen. Maar maakt u nu niet zelf een illustratie dat u het niet onder controle heeft? Want op dat ICT-dashboard, dat staan lang niet alle projecten. Het ICT, dat is juist, het ICT-dashboard vermeldt de projecten die een hoog risicokarakter hebben en die groter dan 20 miljoen zijn. Dat zijn de twee criteria. Dus ze staan niet allemaal op. Maar antwoordt u dan op mijn vraag? Anderen zeggen 5 miljard. En dan komt u met 1,5, 1,7 van het ICT-dashboard en zegt dan vervolgens, die 5 miljard kan niet kloppen. En nu zegt u, ja, maar op dat ICT-dashboard staat inderdaad niet alles. Weet u hoeveel geld er aan ICT-projecten bij de overheid nu uitgaat? Ja, ik denk dat het goed is, want u zegt nu de overheid. Ik weet ongeveer wat er bij de Rijksoverheid gebeurt. Ik kan dus niet spreken over wat er bij provincie, gemeente en waterschappen allemaal voorbij komt. En niet te vergeten de zelfstandige bestuursorganen. Ja, absoluut. Waar heel veel geld doorheen gaat. Dat is helemaal juist. Wel overheidsgeld, Rijksoverheidsgeld. Ja. Waar u geen zicht op heeft? Ja, maar dan met uw strenge blik nodigt u me uit om te zeggen, die zet van zelfstandig betekent dat daar op een bepaalde zelfstandige manier met geld wordt omgegaan. Maar soms zelfs de minister, waar die ZBO's onder resorteren, beperkt zeggenschap op heeft, laat staan dat ik als Rijks-CEO tegen de UWV kan zeggen, stop eens met dat project. Dat is gewoon niet aan de orde. Die bevoegdheid is weer niet. Dus dat komt bij u wel terug, maar misschien hebben we dat dan verkeerd geregeld. Nou ja, je zou over een aantal van die dingen kunnen nadenken of dat slim is, ja. Dat klopt. Maar we zijn maar niet klaar met uw vraag, geloof ik. Nee, wij gaan eerst met meneer. Eerst even door met meneer Ulebelt, sorry. Maar zou het dan niet, met alle rumoer die we de afgelopen jaren hebben gehad over niet geslaagde ICT-projecten, dat de taak van de Rijks-CIO op de eerste plaats is van laten we in ieder geval weten waar we het geld aan uitgeven en hoe het gaat en hoe het misgaat? Is dat niet het allerbelangrijkste wat als eerste zou moeten gebeuren in plaats van verder nadenken over 2017 en dat soort dingen? Ja, misschien is het een NN-kwestie. Ik denk dat het goed is om ook na te denken over wat er gebeurt. Omdat het natuurlijk een beleidsterrein is waar de ontwikkelingen heel snel gaan. Daar moet je bij zijn. Tegelijkertijd is het ook verstandig om goed op dat geld te letten. Heel met u eens. We hebben daar wel een paar barrières te nemen. Zoals u ook van de heer Eilander hebt begrepen, IT wordt niet altijd op eenduidige manier geboekt bij de departementen. Waar we nu helder zicht op hebben, dat zijn de kosten die uit die grote projecten komen. Die worden ook onder mijn verantwoordelijkheid door de Rijksordendienst en de Ordendienst Rijk gecheckt. Of die bedragen kloppen en zo. Dus daar is een redelijke mate van zekerheid over wat daar uitgegeven wordt over die grotere ICT-projecten. Maar als u nou praat over tijdschrijven, er zijn maar heel weinig departementen waar op IT-projecten tijd wordt geschreven. Dus dan kan je ook de personele kosten nog niet allokeren. En het laatste wat ik nog even wilde zeggen op uw opmerking, is dat er over die bedragen heel veel onduidelijkheid is. Maar vooral omdat de grondslagen daarvan niet altijd erbij worden gezegd. Men zegt dan vaak, in een samenvattende krantenkop kun je het ook voorstellen, de overheid verspilt 5 miljard. Binnen de Rijksoverheid is dat bedrag aanzienlijk kleiner wat we überhaupt uitgeven. En de vraag is natuurlijk altijd, wat verspil je daar dan van? Dus er liggen een paar lastige nuanceringen.
Maar is het dan niet de eerste verantwoordelijkheid van de CAO, aangezien het allemaal gaat om belastinggeld? Dat u voorstellen doet om ervoor te zorgen dat we het geld volledig doorzichtig kunnen verantwoorden? Dat zou ik op willen knippen in twee antwoorden. Zou het niet verstandig zijn dat? Dat zou ik kunnen beantwoorden met ja. Kan ik dat op dit moment? Dan is het antwoord, vanwege de regels zoals ze nu zijn, kunnen mijn handen misschien jeuken, maar ze zijn wel gebonden. Goed. Wij komen wel langzamerhand een beetje in tijdnood. Dus ik wou u... Ik wou de heer Ulebelt vragen om nog even met u te praten over het dashboard. Ja, iedereen kent de uitspraak van Herman Finkers. Stoplicht springt op groen, het stoplicht springt op rood. In Almelo is altijd wat te doen. En toen wij naar het ICT-dashboard keken, toen hebben wij dat geparafraseerd door te zeggen van het stoplicht staat op groen. Het stoplicht staat op groen. Op dat ICT-dashboard is nooit wat te doen. Het staat namelijk altijd op groen. Kunt u uitleggen waarom dat altijd op groen staat? En wat dan de waarde is van dat instrument om politici, de burgers te informeren over de stand van zaken van die projecten? Ja, dat wil ik graag doen. Om te beginnen is dat ICT-dashboard een mooie stap in termen van transparantie. Want daar staan alle uitgaven van de projecten in weergegeven. En u refereert aan die kleuren, daar zal ik zo nog iets over zeggen. Maar de achterliggende getallen zijn tamelijk transparant. En er zijn ook heel veel gegevens uit dat dashboard te halen. Die gegevens die u net noemde, bijvoorbeeld, die staan er gewoon in, al jaren. Dus los van dat kleurenschema is er veel informatie. Dat is ook goed, omdat ik denk dat de overheid er veel baat bij heeft om transparant te zijn aan onze belastingbetalers waar het geld blijft. Dat is de eerste stelling. Het tweede wat ik zou willen zeggen is dat er een mechanisme is. Ik ben daar zelf niet heel blij mee. En dat heet herijking. En dat we zeggen dat als er een project een extra uitgave nodig heeft, dat dan toestemming gevraagd wordt om dat geld uit te mogen geven, omdat er misschien meer functionaliteit is gevraagd. Als die toestemming wordt verlengd, is het projectbudget daarmee formeel verhoogd en krijgt het dashboard toch een groen kleurtje voor dat project. Nou, dat geeft misschien de verkeerde indruk. We zijn nu bezig, dat is een van de dingen waar we prioriteit aan geven, om dat dashboard te veranderen. Ik zou het geen gek idee vinden om die kleurtjes daar meteen mee aan te passen. Of misschien gewoon weg te laten, dat je gewoon de cijfers laat zien. Dan kun je gewoon per project zien wat er uitgegeven wordt. Omdat dat groene beeld misschien wel een al te rooskleurig beeld geeft. Maar zou je dan kunnen zeggen, als het altijd op groen staat, dat het ICT-dashboard een mislukt ICT-project is? Nee, zover zou ik niet willen gaan, omdat ik het belangrijk vind om te benadrukken dat die gegevens daarachter wel heel erg transparant en openbaar zijn. Want u noemt de kleurtjes, maar achter die kleurtjes, als je verder klikt, zijn er per project de uitgaven over de jaren heen te zien. En ook als die uitgaven stijgen, zijn die daar te zien. Dus het is niet mislukt, maar we zouden die kleurtjes wel eens tegen het licht kunnen houden. Dat, zover wil ik wel gaan. U zei eerder, als je met papier werkt, dan is het net alsof je met de kleitabletten van vroeger werkt. Nou, wil op mijn pc kan ik wel verder doorklikken, maar op mijn tablet kan ik daar niet verder bij. Dan is het toch mislukt. Vanuit het oogpunt van de burger die daarnaar kijkt en op zoek is naar de cijfers. Nou, dat weet ik niet, maar dat kan ik zeker even nakijken. En als we hem vernieuwen, dan zeg ik u bij deze toe dat we daar een tabletproof versie van maken. Maar dat moet u nu van iemand uit de Tweede Kamer, hoort u dat voor het eerst? Ja. Dat lijkt merkwaardig. De heer Ulebelt had ook nog een paar vragen, denk ik, over de zogeheten auditdienst. Ja, daar trad u in 2008 trad u daar aan met hele hoge ambities, hebben wij gelezen. Als u nu terugkijkt op uw jaren bij de auditdienst, heeft u die ambities waar kunnen maken? Is het allemaal geluk wat u wilde? Die ambities bestonden eruit om een gemeenschappelijke auditdienst neer te zetten. Die is in 2008 opgericht. Dat is gelukt. We zijn toen begonnen met ongeveer de helft van het
het auditpersoneel wat er in Nederland op de departementen werkt. En dat is langzamer dan je zou willen gegroeid naar een volledige dekking. Het laatste departement sluit dit jaar overigens pas aan. Wat er zeker gelukt is, is die efficiëntie. We hadden het idee dat als je ze bij elkaar brengt, die verschillende departementale ordendiensten, dat dat leidt tot meer directe uren. En dat is zeker het geval geweest, want ondanks dat er, ik geloof in mijn tijd, zo'n 50 mensen moesten verdwijnen als gevolg van de taakstelling, dus de personeelsreductie, dat het aantal productieve uren aanzienlijk is gestegen door gewoon op de indirecte uren te bezuinigen. En dat kan ook, omdat je minder P en F, dus financiën en personele inspanning hoeft te leveren. Maar toen u begon, zei u ook, ik wil allerlei slimme tools inzetten om te helpen. Wat is daar dan van terechtgekomen? Nou, er zijn een aantal dingen van gerealiseerd. Er is een tool, dat noemen wij continuous monitoring. Dat is dat je niet alleen maar achteraf een beetje monitort, maar tijdens de rit monitort. Dus dat is een tool. Heel praktisch is er vervolgens toen een leerstoel voor overheidsauditing en accounting in Nijrode ingericht, als gevolg waarvan methoden en technieken zijn vernieuwd. En er is, denk ik, op dat vlak redelijk wat aan professionalisering gedaan. En dat kan ook omdat je gewoon schaalgrootte creëert, wat je met afzonderlijke departementale auditdiensten niet hebt. Maar worden die audits, wat gebeurt er nou met die audits? Wij hebben nou de indruk dat ze wel gedaan worden, dat ze ook wel gelezen worden. Wat, als ik het open aan u vraag, wat zijn de lessen die getrokken worden uit de audits die onder uw leiding in die organisatie zijn verricht? Nou, dan zou je een onderscheid moeten maken naar wat de wettelijke taak heet in vaktermen. Dat is het toezicht op de financiën. De auditdienst, dus de auditdienst van het Rijk en de Rijksauditdienst destijds, ziet toe op de rechtmatigheid van de financiële uitgaven als een internal auditor. En geeft ook een verklaring af bij de jaarrekening. Dus daar komt een handtekening onder en een goedkeuring of een afkeuring of een kanttekening. Dat is een absoluut instrument, omdat een departementsleiding altijd zeer geïnteresseerd is in wat voor een goedkeuring of afkeuring ontstaat. En daar is geen twijfel over dat dat absoluut impact heeft. Daarnaast zijn er wat er heet de vraaggestuurde opdrachten. Je kunt dus als departementsleiding en als auditcommittee aan de auditdienst vragen om een onderzoek te verrichten naar een onderwerp. Dat kan ICT zijn, dat kan organisatie zijn, wat dan ook. Omdat die vraag daar gesteld is, is er meestal ook belangstelling voor. Alleen het kritieke punt waar u impliciet misschien op duidt, is dat een departementsleider niet verplicht is om zijn ICT-projecten bij die auditdienst te laten auditen. En daar kan natuurlijk dan het gevaar ontstaan dat je, als je het niet laat auditen, dan kun je het aanbeveling ook niet opvolgen. Met andere woorden, als het een goed project is, laat je het auditen. Als het een slecht project is, zou je het onder de tafel. Er is in dat auditcomité waar dat besloten wordt ook altijd een aantal externe leden. Dus het gevaar dat het echt onder de tafel gaat is niet zo groot. Bovendien moeten we ons ook niet vergissen in de rol van de externe auditor, die de Algemene Rekenkamer vervult. Alle informatie van de internal auditor gaat naar de external auditor, de externe auditor. De Rekenkamer die baseert zijn oordelen daarop en informeert uw Kamer daarover. En daarmee dus ook het publiek. Daar zijn er heel veel voorbeelden van waarvan het effect zeer groot is als de Rekenkamer dat rapporteert. We hebben eigenlijk nog een heleboel dingen met u te bespreken. Ik pik er twee uit, dan gaan we stoppen. Het opdrachtgeverschap van de Rijksoverheid bij ICT-projecten. Ik wil heel kort een paar vragen over stellen. Wij hebben hier een aantal keren mensen langs gehad die van wanten wisten. Ik ga ze niet allemaal citeren, maar neemt u van mij aan dat het zo is. Het is ook allemaal terug te kijken op het YouTube-kanaal. Die zeggen dat het kennisniveau om een goede opdrachtgever te kunnen zijn bij het Rijk vaak bedroevend laag is. Allereerst, herkent u dat? Ja, dat herken ik. Waarom ik even u zei, is dat we een heel traject hebben gestart om opdrachtgevers gewoon op te leiden. Er is de afgelopen tijd hard aan gewerkt en een groot aantal van die opdrachtgevers zijn met de Algemene Bestuursdienst extra opgeleid, omdat dat bezwaar inderdaad bestond, omdat dat vaak mensen zijn die geen ervaring hebben op het IT-vlak. Dat hoeft ook denk ik niet, dat mag je niet altijd verwachten. Dus daar is wel een actie op gezet om dat te verbeteren. Hier hadden we de
positieve kijk op de zaak weer. Dat wordt ook zeer gewaardeerd op zich. Maar goed, feit blijft dat in ieder geval ook in de door ons onderzochte dingen, dat is toch niet niks, het opdrachtgeverschap vaak buitengewoon zwak is geweest. Is dat reden om nog meer aandacht te besteden dan u nu al doet? Of vindt u dat aanleiding om dat er nog meer aanleiding zou moeten worden besteed? Ook in die departementen met hun eigen cultuur en hun zelfstandige eilandgedrag. Om hun mensen in ieder geval beter op te leiden of betere mensen aan te nemen. Ja, ik denk dat dat wel juist is. Dat het heel verstandig is om daar aandacht aan te besteden. Overigens niet alleen met die opdrachtgevers, want een opdrachtgever met een manipulerende projectmanager is natuurlijk nog steeds niet succesvol. Dus ook op projectmanagementniveau moet het een en ander gebeuren. Maar ik zou daar zeker mee voortgaan. Maar u deelt dus, wat ons tot nu toe verteld is, dat dat vaak van een bedroevend niveau is. Komt ook uit de rapporten die we hebben laten opstellen. Zal ook bij het eindrapport blijken. Ja, ik vind het een beetje moeilijk om te zeggen of dat nou op alle fronten bedroevend is. En zijn ongetwijfeld zeer deskundige collega's geweest. Laat ik zeggen dat dat terecht verbeterd wordt. Dan heb ik tenslotte nog een laatste vraag voor u. Kijk even rond naar de leden van de commissie. Met welke, nou laten we zeggen, 2, 3 aanbevelingen aan de Kamer, die dan ook nog een keer zou moeten worden overgenomen, zouden wij u als commissie blij maken? Of zouden wij u als Rijks-CIO blij maken? Nou, de eerste ligt in het verlengde van wat over tafel kwam. Dat is dat het verstandig is om de overheid die als concern wil werken ook zo in te richten dat besluitvorming concernbreed plaats kan vinden. En dat gaat dan soms ten koste van de lokale autonomie. En dat even concreet, wat betekent dat? Strakkere centrale sturing. Waar? Op het rijksniveau. Boven de departementen? Ja. Dus boven de ministers? Ja, dat mag je dan ook uitleggen als boven de CIO's of boven departementale projecten. Dat loopt natuurlijk niet altijd via de minister. Waar zou u het beleggen? Er zijn twee richtingen om aan te denken. Dat is dat wat meest van de hand ligt is om aan de Rijks-CIO te denken. Maar daarnaast zijn er ook ontwikkelingen in het kader van de Nationaal Commissaris die daar een zet aan zal geven. En verder is het ook denkbaar om bestaande organen gewoon zeggenschap te geven. Er zijn, ik zal ze niet allemaal noemen, een aantal centrale organen. Die zou je bevoegdheden kunnen geven. Het ICIO, dat overleg van CIO's, is gebaseerd op zeg maar verdiend gezag. Vindt u ook niet, stel ik daar vaak de vraag. En als ze dat allemaal vinden, dan gaat het door. Maar als ze het niet allemaal vinden, heb ik een probleem. Even iets over, u zei nationaal. Commissaris. Digitale. Ja, maar overheid. Vertelt u ook even voor diegenen die niet precies weten wat die functie is, hoe dat zit en hoe dat zich verhoudt tot uw functie. Ja, nou, u refereerde aan dat rapport Kuipers. Daarin wordt deze functionaris genoemd. En het is goed om te zeggen dat de Kamer daar binnenkort uitgebreider over geïnformeerd wordt. En die functionaris heeft als taak om een aantal zaken wat aan te jagen, omdat in het rapport Kuipers, waar u al aan refereerde, een paar financiële punten niet goed zijn geregeld. Dus centraal financieel beheer is er niet altijd. En er wordt gesteld dat het is verstandig om daar de zaak wat op te schudden en te zorgen voor meer centrale sturing vanuit die Nationaal Commissaris. Vertelt u ons nou iets nieuws? Want in het rapport van Kuipers staan allerlei verschillende mogelijkheden. U zegt nu, er komt een nationaal commissaris. Is daartoe besloten door de ministerraad? Dat u weet? Ja, staatkundig stelt u nou een ingewikkelde vraag. Ik weet dat de ministerraad het besloten heeft. Als ik u informeer over wat de ministerraad besluit, maak ik een staatkundige hinkstapsprong. Maar met die kanttekening kan ik zeggen dat dat besluit er ligt en dat de Kamer daar op zeer korte termijn over geïnformeerd wordt. Maar volgens uw beste weten zitten we binnenkort met een nationaal commissaris ICT. Nationaal Commissaris voor de Digitale Overheid. Ja, dat is juist. En die krijgt dan wel doorzettingsmacht of bevoegdheden of wat dan ook? Ja, daar is de discussie over gaande om dat in te vullen. Die zal toch vooral op basis van gezag de bestaande structuren wat moeten oppoetsen. Dat is een ontwikkeling. Ja, ik wil niet flauw doen, maar nee. Zie ik daar niet alweer twee kapiteins op een brug staan? Hij heeft de verantwoordelijkheid om voor de overheid te zorgen. Ik zorg voor het Rijk.
En ik denk dat dat een behoorlijke versterking kan zijn. Want een paar van de problemen die ik u geschetst heb vandaag, die zou ik met hem kunnen oplossen. Waar hij bovendien niet als een extra bestuurslaag, maar waarschijnlijk als een tijdelijke functie zal functioneren. Men spreekt nu over 4 tot 6 jaar. Dan zou het niet een bestuurslaag moeten zijn die mij in de weg zit. Maar dan zou het juist iemand kunnen zijn waar ik steun aan kan ontlenen. Okay, nou, dat gaan we dan afwachten dat in die brief die nog naar de Kamer zal gaan. Dat was uw eerste punt. We moeten het concern breed beleggen. Je moet meer in de breedte kunnen sturen over de departementen heen. En punten 2 en 3? Ja, punt 2 is een hele lastige. Je kunt twee constateringen doen. Het eerste is dat de overheid krimpt. Dat is kabinetsbeleid, daar zult u mij geen kritiek op horen uiten. Het andere, daarmee tegenstrijdige punt, is dat als gevolg van bijvoorbeeld de aandacht voor IT die we vandaag en deze dagen hebben, er steeds meer wordt gevraagd van de overheid. Dat zijn dingen die moeilijk met elkaar in verband te brengen zijn. En om dat heel concreet te zeggen, in mijn directie is de taakstelling een reductie van 20%. Nou, u heeft vandaag alle dingen gevraagd, zou u niet dit, zou u niet dat? Dan zeggen we dat zouden we allemaal. Maar die tegenstelling is een probleem. En daar vestig ik even de aandacht op. Dat was een financiële oratio pro domo, denk ik. En dan punt 3? Dan zou ik zeggen dat er bij de overheid een sterke traditie is om denken en doen uit elkaar te trekken. Dat we zeggen, uitvoering en beleid zijn vaak gescheiden werelden. Ik zou het niet gek vinden als, zeker op dit IT-vlak, het denken en doen dichter bij elkaar gebracht worden. Succesvolle organisaties zijn toch die organisaties waar dat heel sterk met elkaar verbonden is. Wij scheiden dat te veel. Ik zou dat dichter bij elkaar willen brengen. En concreet, dan zie je een projectmanager ook een keer gewoon bij zo'n e-bestuurstafel aanschuiven en zeggen, jongens, hartstikke leuk bedacht, maar dit gaat niet werken. Ja, en dat geldt ook voor de rol van de opdrachtgever. Die kan natuurlijk heel afstandelijk op beleidsmatig terrein zijn. Die kan ook uitvoerender zijn. Dus dat die connectie moet indringender zijn. Ik kijk even, mevrouw Bruinslot. Op het laatste punt, kunt u een organisatie benoemen waar dat goed belegd is? Het denken en doen, gecombineerd op het gebied van IT. Dan zou je aan 3M kunnen denken. Die hebben de gewoonte om heel veel innovatie te doen en ook te stimuleren dat er innovatie gebeurt. Dus het denken. En dat gebeurt dan vaak met en door de mensen die het uitvoeren. En de fout die soms gemaakt wordt, is om te denken dat de uitvoerders niet denken en de denkers niet kunnen doen. En dat is bij die organisatie goed met elkaar gecombineerd, met overigens een hoge foutratio, dus er gaat veel fout. Maar er gaan ook een paar briljante dingen goed. Van Meenen? Ja, u mocht er maar 3 noemen van de voorzitter, dus ik begrijp wel dat u deze niet genoemd hebt. De ICT-portefeuilleverdeling tussen de ministers. Uw voorganger heeft daarvan gezegd, dat lijkt op koekhappel in gemeenschappelijke onderwerpen. Er is een verdeling tussen economische zaken, binnenlandse zaken en wonen en rijksdienst. Hoe kijkt u daarnaar, naar die verdeeldheid? Ja. Hoe zou dat beter kunnen? Die verdeeldheid is ontstaan omdat het onderdeel Rijk zit bij wonen en rijksdienst. En als het gaat om gemeente provincies is dat bij Binnenlandse Zaken bij de minister Plasterk ondergebracht. Dat lossen we op voor zover daar een gat tussen zit door overleg op het ambtelijk en topambtelijk niveau. En daar is die verbinding er denk ik ook heel erg goed. Dat geldt ook in de verbinding met economische zaken. Dus wij proberen dat op ambtelijk niveau op te lossen. En verder is het natuurlijk in de handen van de politiek om daar een departementale wijziging aan te brengen. Dat zie ik morgen niet gebeuren. Dus waar ik op koers is dan om dat op ambtelijk niveau bij elkaar te brengen. En het niet te laten divergeren doordat er op ministerieel niveau verschillende. Ja, dus u zegt eigenlijk dat op ambtelijk niveau de ministeriële mist opgelost wordt? Nou ja, mist, we proberen daar goed af te stemmen. Als we praten over bijvoorbeeld een digitale kluis te maken. Dan, dat is duidelijk. Ja. U probeert iets op te lossen wat een gevolg is van het probleem dat door die ministeriële verdeling van verantwoordelijkheden ontstaat. Dat is juist ook omdat ik verwacht dat als dat een probleem is, als we dat vaststellen, dat dat morgen niet is opgelost. Goed. Maar dat is een probleem wat u bij de eerstkomende formatie wel zou willen zien opgelost. Ja, als u erover zou gaan, hè?
Ja, nou, ik ga er niet over. Nee, maar toch vraag ik het u. U heeft er wel een kijk op. Het past in de lijn van, laten we afspreken dat er meer eenduidige rijksturing is. Dan past het ook om die mogelijke divergentie te verminderen. Dus in die lijn klopt het wel als u die conclusie trekt van mij als privépersoon. Nou, dat schept toch enige helderheid. Ik dank u zeer. We zijn uitgelopen, maar we gaan niettemin gewoon om 11:30 verder. Dank u.